Deze week in Limbourgeois. 100-jarige bakkerij Frans uit Epe wordt hofleverancier en opening van exclusief wellnessresort in Maastricht. Feest in Epe, want de bakkerij die viert de 100ste verjaardag en is ook nog de 50ste hofleverancier van Limburg geworden. Een bakkerij met culinaire ambities. Ik denk dat wij in onze gemeente blij mogen zijn dat er heel veel tradities en ambachten voortduren. En dat we ook het ambacht van deze bakkerij, dat we daar heel blij mee mogen zijn dat er is. Ja, een echte Limburgse bakker, maar zo klinkt u niet, als ik het zo kan zeggen. Nee, dat klopt. Ik kom uit Amsterdam. Kijk. En het taaltje ben ik nooit verloren. Maar ik ben wel heel goed geaard hier. Ja. En ik vind als je dialect spreekt, dan moet je het goed beheersen. En dat. Tuurlijk. Ja. Maar de receptuur is wel Limburg. De receptuur is Limburgs. Ja. En een stukje Franse. Opa is van Monsen. Franse naam, Frans tintje. Waals eigenlijk? Ja, eigenlijk Waals, ja. En dan, dus daar komen ook recepten vandaan. De Ieperplatz, bij wijze van spreken, waar we heel bekend om zijn. Die komt uit Monsen vandaan, het recept van opa. Ja. En u levert ook in behoorlijke mate aan restaurants en zo. Dus kan ik dan zeggen dat de bakkerij, laten we zeggen, het dorp ontstegen is. Of in ieder geval ook culinaire ambities heeft die verder dan het dorp gaan. Ja, je bent ondernemer, dus ja, je wilt ondernemen, je wilt verder gaan. Ja. En we hebben heel veel horeca buiten het dorp. En daar wordt ook op gericht, want Epe is een klein plaatsje. In de zomer is het heel mooi met je toerisme, maar in de winter hebben we gewoon heel weinig inwoners. Dus je moet toch zorgen dat je kunt blijven bestaan en blijven draaien. En dat je kosten lopen door. Die zijn net zo hoog in de zomer als het druk is, als in de winter, als het niet druk is. Dus we hebben ons gericht in de loop der jaren op horecaklanten. Het feit dat je een familiebedrijf hebt die 100 jaar bestaat en 100 jaar duidelijk kwaliteit levert. Want anders heb je niet zo ontzettend een grote klantenbestand. Dat het van generatie op generatie gaat. Dat vanuit het hele land mensen eigenlijk naar hier komen om hier de spullen te halen. Ja, dan moet je presteren. En zo'n predicaat krijg je ook niet zomaar. Er staan hoge eisen aan vast, liggen eraan vast. En als je daaraan voldoet, ja, dan moet je dus echt gepresteerd hebben. Zijn er nog voldoende familiebedrijven en vakmensen zo in Zuid-Limburg? Ja, ik denk het wel. Als je natuurlijk in het Heuvelland kijkt, dan zie je toch heel veel mooie kleine bedrijven. Ook startende bedrijven, gepassioneerde jonge mensen die met een heel mooi product aan de slag gaan. En het is ook leuk om daar iets mee te doen. Streekproducten is gewoon populair natuurlijk. En de gasten die appreciëren dat ook? Ja, absoluut. Ja. Dat merken ze ook en je proeft ook de versheid. Ze komen iedere dag. Wat zijn nou de producten die de klanten het meest specifiek van Fransen vinden? De Franse broodjes. Ja? Ja, de klanten van het dorp, de Franse broodjes. En de gasten natuurlijk, de Limburgse vlaaien. En is dat Franse op twee manieren? De familienaam en ook een beetje Frankrijk? Ja, of? Klopt, ja. Dat klopt, ja. Wat is dan het geheim wat erin zit? En dat moet je aan de bakker vragen. Oh. De stad Maastricht heeft vele troeven. Alleen een kwalitatief luxe wellnesscentrum, dat ontbrak nog. Maar daar komt vanaf nu verandering in. Nou, we zijn benaderd door Dormio om mee te denken over een spa voor Dormio in Maastricht. Maastricht had nog geen spa in deze omvang. En we hebben gemeente daarop in te moeten springen en te mogen springen en hier ontwikkeld. Dit is de opgietcabine met prachtig uitzicht over onze tuin.
En nou, dan begint ook de beekloop, dus je kijkt zo uit over onze beekloop. Ja, dat is mooi over de Douwsberg, mooi uitzicht. Dat is ons voetbad met maaskeien, dus echt keien uit de Maas. Nou ja, dat is natuurlijk prachtig typerend voor Maastricht. Het is dus echt de bedoeling dat je op een maaskei gaat zitten en op die manier met je voetjes in het water. Als je kijkt naar hoe wellness vroeger beleefd werd, met de nadruk op kuren, en willen wij veel meer wellness nou ja, voor lichaam en geest. Maar daar hoort ook een stuk genieten bij. En dat gaan wij zeker hier bieden, met mooie lokale gerechten en mooie lokale leveranciers. En daar een soort totaalconcept aanbieden op basis van genieten. Ja. En daar is bewust voor gekozen om met lokale ondernemers, leveranciers samen te werken? Zeker, we mogen nu een tijdje genieten in het Maastrichtse. We komen hier graag en we hebben zoveel mooie dingen gezien hier. Ja, het zou het niet willen missen en het zou het niet mogen ontbreken hier. Ja. Op zich, wellnesscentra zie je vaker bij hotels, wellnesshotels. Maar bij een park zie je dat toch nog minder. Het is toch onderscheidender. Ja, je hebt natuurlijk bij hele grote parken hebben ze wel een sauna, maar dit is natuurlijk wel iets bijzonders. Vormt dit dan zeg maar het onderdeel en rond het onderdeel van, zoals men dat tegenwoordig mooi heet, de totaalbeleving waar de bezoeker, de gast naar op zoek is? Ja, dit is absoluut de totaalbeleving. Ja. En we merken dat natuurlijk ook met de dingen die we kunnen aanbieden. Met een rondje golf, lekker eten, een stukje wellness, goed slapen. Maastricht, laten we dat niet vergeten. Want ik wilde bijna zeggen, de gasten hoeven het park niet meer af. Ja, jawel. Onze attractie is Maastricht. Zonder de stad zou het hier ook niet zo druk zijn. Daar moeten we heel eerlijk in zijn. Onze faciliteiten zijn ook redelijk beperkt, omdat we weten dat mensen toch lekker de stad in gaan. Die komen naar ons toe om lekker te slapen. En vervolgens gaan ze ook de stad in. Dus laten we Maastricht ook absoluut erbij noemen.